dan, dat meisje? Lekker geslapen? Weet je waarom dat vandaag zo'n leuke dag wordt? Ja, we mogen op uitstap. Kijk een keer hier. Van je hartjes kan, hè? Oh, hij heeft zo'n schoon buiken aan. En uw nieuwe witte schoentjes. Oh, je zit daar zo schoon mee. Gaat ze weer van uw gat moeten slaan vandaag? Ik ben Lidie en ik ben 90 jaar en ik mag vandaag gaan optreden met het toneel. Ik had het gevoel dat mijn tijd voorbij was, dat mijn stem niet belangrijk meer was. Maar toen gebeurde er iets ongelooflijks, bijzonder. Ze kwamen me opzoeken op mijn kamer in het woonzorgcentrum. Ze vroegen wat ik nog wou, wat ik belangrijk vond, waar ik nog van droomde. Ik begreep het eigenlijk allemaal niet zo goed. Het was niet te geloven. En ik was blijkbaar niet de enige die ze kwamen bezoeken. Ze spraken met tientallen ouderen in heel de regio. Ze vonden dat het tijd was dat wij het woord zouden nemen, onze verhalen zouden vertellen, onze dromen, dat we zouden opkomen voor onze rechten. We organiseerden lezingen, filmvoorstellingen, gesprekken en schreven een boek. Een jaar lang kwamen we iedere week samen. We maakten van al onze verhalen een toneelstuk. We leerden terug dansen, zingen en dromen. Ze noemden ons vaak de stille generatie. Sommigen spreken zelf van de verloren generatie. Wel, de stille generatie nam het woord grijs aan zet. Allee, kom, Marcelke! Pakken je bergen in je boterhamkende en die scherpe koos. Kom wat dichter met die stoeken, anders wordt dat hier een boeken. Ik mag proppen boven tafel, dan krijg je nog een wafelkijn. Viel op in de meeste woonzorgcentra, eigenlijk in allemaal, dat de mensen zeiden, ja, wij willen van ja zeggen, nee, wat gaan we doen als we niet van ja zeggen, als er iets gevraagd werd. Hè. Ze wilden verandering in menu, ze wilden verandering in opstaanuur, ze wilden verandering in activiteiten. Maar ja, zo echt dat berusten in het lot van eigenlijk wil ik het anders, maar ik zal het niet doen, want het heeft dit toch geen zin van het te willen veranderen. Als je braaf bent, krijg je snoep. Hè. Dat heb ik gehoord als ik 7 jaar was. Hè. En plots zit je in een aantal levensfases en dan kom je op het einde van je leven en dan ben je voor niets meer goed. Dan krijg je terug het embleem zo van, ja, zwijg nu maar, hou je stil, wij zorgen wel voor de rest. Ja, nee, zo gaat het niet. Je breekt gewoon de hele psyche van een mens af. Hè. Aandacht! Dit is een juridisch onderbouwde aankoop. Ik had altijd gedacht van, als ik dan in pensioen ben, dan ga ik dat en dat doen. En tegelijkertijd kreeg je daar reacties van mensen van, als je dat een keer laat rollen zo over je tong, van, ja, dat gaat niet meer gaan dan. Terwijl dat ik nu gemerkt heb, door hier aan mee te doen, in dat lang proces van maanden,
dat ik dat dus wel altijd probeer nu. Van, al is het maar kleine droom dat je denkt van... Anderen gaan daar rare reacties op hebben, om dat toch te realiseren. En dat is ook mijn boodschap van... hoe oud dat je ook bent, blijf dromen. En met de mogelijkheden dat je dan nog krijgt... dat moet niet veel zijn, maar probeer je droom waar te maken en spring. Het is hier dat je moet opduwen. Het is die knop hier. Oh, wat ze waren nu naar het stadhuis gaan, maar die was online. Kan ik dat niet? Dan is het voor te parkeren. In Kortrijk, ik durf met een auto naar Kortrijk niet meer gaan. En de heel eenvoudige reden, je moet mijn koorten bedoelen. Je kunt geen haalstuk meer in de ding zetten, je moet op mijn koorten bedoelen. Ik kan dat niet. Juist, ik heb niet geholpen, maar met een velo. Want horen is erbij horen. Jullie zijn hier ook welkom. Leven de hardhoren! Leven de hardhoren! Hoorde toch ook zo, hè, van die verkleinwoordjes. Hè, ja, dat toch ook... eigenlijk is het juist, we mogen dat niet doen. Maar veel van die jonge zorgkundigen, dat zei... je zegt dat toch niet, meisje. Je bent bezig tegen iemand van die al... En je weet niet eens, niet eens gevraagd of dat je dat mag zeggen. Want zijn mensen niet dat leuk vinden. Dat meisje, dat ze aangesproken worden met meisje. Maar vraag het dan tenminste. Je gaat er niet vanuit dat iedereen... Mij moest ook niet beginnen, maar... Zo moeten zeggen, Hildeke, ik zou zeggen, waarom... ik bedoel, ja... dat is te zien zo, dat naar beneden halen, zo, van iemand, dat ik het lastig mee. Dat ze misschien een beetje verdraagzamer zijn tegenover oudere mensen en een keer als ze een keer meer uitleg vragen aan de hoe dat ze zinderdag zien, die praten van altijd ondergedacht. Gaan ze bij ze zinderdag voorzien dat ze beter weten of minder. Maar ze vragen nu zo, ze dacht hij. Ze zinder zeggen, hoe zou ik gaan zeggen, zinder zeggen because hoe dat we het winter zo moeten doen. Hij praat dan het winter. Zeggen hoe dan met winter voelen. Dat vind ik. Veel meer luisteren naar wat dat er gebeurt, veel kleinere groepen doen. Woonhuizen, maar ja, ik zou zo graag hebben dat er huizen komen met plaats voor 20 mensen. Zo, dat je ook in een leefgemeenschap woont, dat je dan voor elkaar zorgen. Dat ik ben bijvoorbeeld nog goed, ik kan zorgen voor iemand anders. Kan er veel meer geluisterd worden, kan er veel meer zinvolle activiteiten. Omdat veel oudere mensen voelen dat zij eigenlijk niet meer echt gewaardeerd worden. Ze zitten niet meer binnen het klassieke patroon van werken, dat meedraaien in de maatschappij. En als je niet meer opbrengt of weet ik veel wat, dan ervaren veel oudere mensen dat zij gewoon aan kant gezet worden. En ik voel bij de mensen hier aanwezig, die ook al een bepaalde leeftijd hebben, dat zij het belangrijk vinden en dat naar buiten toe te brengen. Om mensen wakker te maken van kijk, we zijn er en de wijsheid loopt niet weg met ouder worden, integendeel. Het verrijkt en dat kan ook een warme inbreng hebben binnenin de maatschappij. Ja, ik geloof wel dat er terug een bepaalde shift in gemaakt worden. Dat we denk ik samen elkaar kunnen daarin verbeteren en elkaar kunnen betrappen op vooroordelen en meer, niet spreken over kamernummers, maar over personen bijvoorbeeld, of over, niet enkel het medische, maar ook echt te vragen van hoe gaat het met u, hoe voel je je hier, hoe voel je je in de maatschappij vandaag. En we gaan dat veel sneller vragen, denk ik, aan iemand die werkt en die gezin heeft, dan aan iemands ouders, automatisch op consultatie of in het algemeen, denk ik. Ik denk zelf als arts ga ik veel meer oog hebben nu voor de context van een persoon en veel meer tijd nemen om met een patiënt te praten met.
Want vaak kom je in een context terecht van een woonzorgcentrum, ken je die persoon eigenlijk niet van ervoor. En als je op een huisbezoek gaat van bij iemand thuis, of je kent ook die familie van in je praktijk, is dat helemaal anders. Ga je die persoon ook meer zo leren kennen, kom je bij iemand thuis, terwijl daar is dat vaak een omgeving waarbij dat iedereen in dezelfde kamer zit, en ga je die ook veel sneller in plaats van benoemen met een voornaam, benoemen van de verpleging, automatisch benoemen van ja, kamer zoveel. Terwijl als je echt tijd neemt voor die mensen, denk ik ook puur dat je ook medisch gezien een veel grotere vooruitgang maakt. Ik ga wel gaan protesteren voor het klimaat of vredeszaken of bepaalde oorlogen die bezig zijn of zo. Waarom dan niet voor oude mensen, denk ik. Ja, waarom niet eigenlijk? Daarom hebben we het zelf maar gedaan. We hebben de megafoon vastgenomen, we hebben de scène ingenomen en we hebben onze stem laten horen om onze verhalen te kunnen vertellen. Verhalen over eenzaamheid, over angst, over betutteling, over niet meer serieus genomen te worden, over niet meer mee kunnen met de snelle digitale wereld, maar ook om te tonen wat we wel nog kunnen, maar waar we van dromen en wakker van liggen. Grijs aan zet, niet alleen nu, maar vanaf nu. De stille generatie heeft namelijk al lang genoeg gezwegen. Hier is onze stem, aan jou om ernaar te luisteren. Allee kom, Marcelleke, pak lekker uw pelleke, eet uw boterhamken en uw stelleke koos. Kom wat dichter met uw stroeken, anders wordt dat hier een broeken. Eet maar proper boven tafelke, dan krijg je nog een wafelke. Allee kom, Marcelleke, pak lekker uw pelleke, eet uw boterhamken en uw stelleke koos. Kom wat dichter met uw stroeken, anders wordt dat hier een broeken. Eet maar proper boven tafelke, dan krijg je nog een wafelke. Allee kom, Marcelleke, pak lekker uw pelleke.